tocht vanuit Venezuela naar Curaçao van een groep Venezolanen. Dat gebeurde op 6 september dit jaar. Daar was veel aandacht voor, omdat op de boot ook enkele minderjarigen waren. Kleine kinderen, in één geval zelfs een baby. Naast de passagiers was er ook nog drugs en 8 wapens op de boot. Nou, een man die op die boot zat is gisteren veroordeeld samen met zijn vrouw die al op Curaçao was. De 31-jarige man was met hun minderjarige kind op de boot gestapt om naar Curaçao te gaan, waar de moeder van het kind samen met haar moeder, dus de oma van het kind, al woonden. De rechter heeft beide, dus het echtpaar, veroordeeld tot 3 maanden gevangenisstraf, omdat ze op een boot zijn gestapt met een minderjarige. De man vertelde dat hij er alles aan wilde doen om te zorgen dat het kind naar zijn moeder kon gaan. Treurige zaak, zeker als je hoort hoe erg de situatie was voor het kind op Venezuela. En volgens de man waren de slechte hygiënische en medische omstandigheden reden om naar Curaçao te vluchten.